listen up, my loyal followers. It's my new girlfriend, Lele. Tammy, I'm in the middle of an interview. Hoe is dat om weer in Nederland te zijn? Ja, lekker rustig. Gewoon ja, weer zoals het vroeger was. Dat is leuk. Want wat is er allemaal veranderd de laatste jaren? Ja, wat is er niet veranderd? Ik denk dat er bijna niks meer hetzelfde is, behalve mezelf. Dus... En in Amerika, ik hoorde tenminste dat dan ben je bij een opening en dan staan er allemaal gillende vrouwen om je heen. Ik kreeg een beetje Justin Bieber ideeën bij. Ja, nou ja, dat hoort er iemand bij, denk ik. Ja, het is altijd heel leuk, gezellig. En het geeft ook wel een goed gevoel dat mensen je waarderen en dat die dan ook helemaal daar komen om als het ware hun liefde voor jou te laten zien. Dus dat is wel mooi. You know, I used to be so uptight and stressed out all the time, but I learned that it's best to be a bit more flexible. Good, you're up. Can you bring Kenzo to the... Toen hij 8 jaar was, hij heeft heel erg dyslexie. En toen zei hij tegen mij van, mama, komt het wel goed met mij? En toen zeg ik, ja, natuurlijk komt het goed met jou. Ja, maar ik kan helemaal niet zo goed schrijven. Ik zei, ja, maar dat geeft helemaal niet, want je kunt heel goed praten. En ik zeg, je ziet er leuk uit. Dus ik zei, ik ben helemaal niet bang dat het niet goed met jou komt. Jij gaat straks je werk daar mee verdienen met je mond en met je looks. En als je dan bijvoorbeeld belangrijke dingen hebt of zo, dan heb je daar gewoon een secretaresse voor. En dat heeft hij dus nu. Hij heeft gewoon een manager. Dus in principe is eigenlijk alles wel uitgekomen ja, waar we het toen over hadden toen hij 8 was. Vanaf wanneer kwam het eigenlijk een beetje dat je beseft dat je dacht van wow, kan ik gewoon van leven? Vrij snel van het begin af al. Dus vanaf denk ik de eerste paycheck die binnenkwam, gelijk dat ik dacht van oké, ja, dit is prima. Babe, your phone's ringing. Who is it? Oh, it's your mom. Do you want me to answer it? Oh no, I got it! I'm gonna answer. No! Don't answer the phone! I got it! En dat was dan via je modellenwerk of was dit dan meer via de social media? Nou ja, via de social media. Toen, omdat ik heel snel groeide in het begin. Hè, dus ik had toen al 1 miljoen in 10 weken of zo. Dus ja, halverwege toen kreeg ik mijn eerste branddeal. En toen ben ik ook gelijk naar LA verhuisd. Dus toen ja, zei ik tegen mijn vader van... ja, good luck hier in Miami. Ik ga naar LA. Ja. Yeah. Mis je de honden ook als je weg bent? Ja, heel veel. Ik hou zoveel van honden. Dat is mijn favoriete dier. En hoe zie je de toekomst voor je? Ja, hoe zie ik de toekomst voor me? Alles wat ik nu doe groter en nog meer. En uiteindelijk, ik wil mijn eigen films maken. Dat zou ik zo vet vinden om gewoon ja, producer te worden. En hele mooie films maken waar mensen gewoon echt wat aan overhouden, weet je. Dat, nou, je hebt een paar films in het leven die je ziet dat je denkt van wauw, dit was echt dat je altijd onthoudt. En zoiets zou ik wel heel mooi vinden om een keer te maken natuurlijk.